noite tu caminha, mi radio tá. Voz de boneiro, pa anhanalado, a conquistar mi coração. Não tá por nada com poner minha tia, a sostener radio fiel. Voz de boneiro, pa grande e chiquito, e radio que sempre tá bom. Montare Fernando di Deporte Tour, anche per in sintonia di 1024.7 Voz di Boneiro. Avete che dia? Avete già l'una Simano Babri Paracheto da Lucky 7. Avete 7 di febbraio Paracheto di año 2022. Mas claro que nós temos quantidade de informação deportiva para tanto ripetere no local como internacional. Mira aqui no por começar a avisar, isso é muito grande Boneiro que está haciendo costan estrago, para lo cual está tratando treinar, ya, para lo cual trata preparação, seguro para dar compromisso de béisbol, tanto foco como ser el Caribe de béisbol, nosotros para dar la mano, ya na Te Amo Beach, para más exacto, y me sabe que não está haciendo cosas bastante serio, mas que claro, nós temos para pouco Barcelona, a gana ayer, pero Real Madrid também gana. Senegal, para prometer, campeão Copa Africano, Jesus seja. Muitos de Senegal que não está se juega. Nós temos também carta casal e também com FFB, já está pondo fecha e está chamando reunião para começar com o campeonato que manda de futebol. Ai, papá! Nós temos quantidade de informação deportiva para Adrián González anunciar seu retiro de beisebol. Tudo isso aqui muito mais de programa Campeão Deporte 24.7. Sinta duro, Feli. Sinta estrepo, Sandoval. Cristobal, Picabal, Casbal, Betterbal, Ping-Pong-Bal, Ai. etcétera. Cabeça de mundo. Deporte Internacional da Samanha, pitim pam pum. E nós estamos back dentro deste deporte, bom apetite, bem como agora que bom proveito, para acabar como acabar mais claro, para tudo isso não tem que acabar saúde um ponto de paixão e se vai ser para bem vai bolo bem turcos bom a rua fecha Natal, a ver com a 7 de fevereiro acaba. Aqui, a ver, ninguém carnaval. Carnaval, mas ali caia vai outro, banda esto, bochincha, mas subir breve para chegar para banda, outro desordem, de repente mantende, que de carnaval, que comanda la ira. Alegría del pueblo. Ay, es Twin Tomás, amor. Que de carnaval. Es Twin Tomás, ¿no? Que de carnaval me sale y cae a otra banda. Esto, bochincha. Y sabe, y jaque, pues no sabe que no sabe, jaque mi jaque. Y otro banda, esto un botilla, pa' subir, pa' llegar a la punta, otro desardo, y de repente mantente. Aqui, amor. É Twin Tomás, amor. Isso sim. Para que tu amor? Mira aqui, amor. É aí, você tem de gente, comigo? Você amor, é aí, não. Mira aqui, amor. Tá tendo um desordem, pisão. Sim, passou. Ora, é Twin Tomás a gana. Não bingo biguete, correto.
A poder virar wise. Sim. Você agora é do Tomás a opinião de abandonar Roxy, não? Sim, passou bastante para ter Luti Samsung, todos pagador. Sim, Dalbai na Boshi. Dalbai na Boshi. Tem carnaval na Boshi. É do Yagada. En su garganta, en su oreja, a su nariz. Essa é a baraqueta, amor. Que tem carnaval, amor. E a alegria de pueblo. Baraqueto. E nós está claro para começar com a nossa secção de deporte para a dia 7 de Februari. Muito de boneiro, toma coisa, opina sério. Já seguro. De diferente categoria de Wolfpack. Mr. Bisa ku nossa topa emocional na Te Amo Beach já sabra último quantidade mucha já ku a barra e relax nan spirnan den e awanan de Te Amo Beach de la man rondoi boneiro aqui antobra junto com diferente coach nan nós começamos um rato junto com Kumar Piar, la bisa nós com essa aqui tá de categoria não de muito não com abini e para relax não spir não den la man dushi blog nós tem round boneiro aqui não passei não seguir com a secção de training mas claro nós ficamos sumamente contentos nós podemos mirar diferentes coaches também nós podemos mirar também nosso amigo Jonathan Martin também outro coach que nós temos também também que nós podemos mirar também eu de Adson também que nós podemos mirar também não opina sério muita uma coisa aqui que me diz incrível tremendo tem um adelanto seguro tem um adelanto de muito aqui para mirar a seriedade não tour a chegar na tempo também para relax não inspira não aí na Te Amo Beach para bem na organização de Wolfpack que está seguindo marca pauta e mais claro também segundo dia não está indo e fecha está cercando nós esperamos que realmente já a sonrisa Ballpark queda sumamente bonita para tour e visitante não conosco bem porque a série do Caribe de beisebol está na Boneiro já de muitos de 10 anos não está na Boneiro então nós esperamos que maneira nossa mira costa vai aqui seguro Boneiro vai um grande papel de série do Caribe de beisebol e não olvidar boa emissora Voz de Boneiro já se tudo coisa vai segundo plan lo nabo jugada para jugada suspiro para suspiro e emoção para emoção tudo o qual está passando em série do Caribe de beisebol aqui na Boneiro mas claro já já me senti me gaba se tu coisa vai bom na doctor como me senti me gaba tá nara beisebol for de Chosibu Cold Ballpark González em cajón de bateo para equipo de Puerto Rico pitcher de Boneiro tá Martin lançamento strike count tá promessa da balão strike vive directo aqui for de Chosibu Cold Ballpark será balão strike para González de Puerto Rico tem out aqui andando de cabeça de dos lançamento swing rotação duro para shortstop tinha bom tiro largo primeira out número 2 tá cai de 6-3 pensando que não tá de short para primeira out número 2 tá cai base danta baixi e nós temos jogador que também toma turno para Puerto Rico Cota Guerrero que também toma turno ela morre com linha para center em seu primeiro turno lançamento swing roletaço atrope para shortstop tinha bom para primeira que tiro out número 3 cai 1-2-3 a passo de conga Boneiro retirar equipo de Puerto Rico que anda em cabeça de dos são a dos incompleto coisa que está Boneiro 0 Puerto Rico 0 Jesus está back com mais esse aí nós também na Colômbia basta tu coisa bem bom mas claro e há um organizador né? E nós queda pendiente para esse aí nós sim para também com futebol vamos começar futebol Senegal tá ganhando a Copa de África para Promebia já Senegal tá ganhando a Copa de África para Promebia tremenda prestação de Senegal já e na gana Egipto não sim Egipto sim na gana claro não e na gana e nante campeão já Senegal campeão já alegria para Promebia Senegal
a ganhar a Copa Africano. Na final contra de Egipto, é bonito regulamentário finalizar sem gol. Para depois Senegal iba a melhor parte de tiramento de penalty kick. E na ganha 4-2. Já? Sadio Mané a score gol decisivo, mientras que seu companheiro de Liverpool, Mohamed Salah, não chega na turno para cobrar penalty. Está considerada a vitória para Senegal como merecido, considerando o hecho que não estava equipo que atrás arriba más oportunidade de gol. Por lo general, Egipto de primeiro tempo a limitar su mes na defender, se não tem informar. Mientras que o Senegal estava a buscar buraco para dentro, sem por a quedar claro. Depois de 20 minutos, que o score empatar na 0, vai over no tiramento de penalty. Egipto, anteriormente, de torneio a Ghana de Ivory Coast, Costa de Marfil e Camerún com penalty. Pero ayer assim não a quedar cortico. Mané a score penalty decisivo para assim na Senegal por Ghana su primeira Copa Africano. De que da cuenta Senegal hay que título de campeón ya de Copa de África. Y me servicio que ayer, hasta ya sabrá seguramente era, ya, debut de un jugador ya Lucho Díaz, ya, de Colômbia, de oncena de Liverpool. Serviço com Lucho Díaz não ha começado a jogar, pero faltando 30 minutos, ya, para o partido terminar, Jürgen Klopp, aí em que Lucho Díaz tem. Lucho, amigos de mucho, ya, a com bala de balinha, saque de um pé de um defensa, pone passe perfeito, uma assistência perfeito. Para um jogador de Liverpool, mande saque de gol. E que aplauso tem para um jogador aqui, que a Binife Portugal, já, e agora vender para uma transação, segundo de 40 milhões de euros. Ela agora vender, que me diz, mensa, era na Portugal, mas você sabe, só não vender, mas 40 milhões de euros. Antobra Lucho não há de fraudar, é fanático de Liverpool, já, é colombiano aqui de Barranquilla, e ela sabe de pôr passe zuiver para de gol não, para o qual se trata é parte E. E su passe não também praticamente perfeito. Lucho Díaz a debutar com o equipo inglês contra Liverpool. Para o qual se trata mais de deporte, não sei, algo que nada, já. Nós temos deporte, meu irmão. La ganosa aqui com daqui com o mundo que nós temos deporte de momento daqui. Deporte 24.7. Ok? Bom. Ok, nós está back e parte seguro de lo que nós ainda iba nos comunicado de parte de quando avisa bem é parte de nosso amigo comandante parte da registração de campeonato. Já sabe não sai não se não de esconde, sai fica broche aqui. Federação de Futebol Bolivariano. Já? É também sendo membro da FFB na atenção de diretiva de tour equipo, claro, dia 3 de fevereiro de ano 2022, que mendi Tassimam passar a carta que sali. Tópico registração campeonato 2022. Que nada esconde, tá? Que o público acaba. Apesar de membro, não, depois que nós tomar algum tempo para acabar direito a facilidade, não, aí chega o momento para preparar para o campeonato 2022. Recentemente, a FBI a registração para o campeonato 2022 do programa FOIS. Nós invertimos em programa para organizar o futebol de uma maneira mais estruturada e de forma que nós podemos receber e manejar dados, segundo informar. Nós evitar toda a equipe para registrar para meio do programa FOIS. Equipe não, com ABO como clube, que participar com
de nos campeonato. Essa aqui tá conta para equipo de senior e também juvenil. Para juvenil, a registração está na uma maneira que pode inscrever para cada categoria. Se você participar com 2 equipos de uma categoria, vamos registrar 2 equipos de uma categoria. Se você encontrar dificuldade para acessar aqui, pode tomar contato com a senhora Shehan Purier, no telefone 367-3373, para ajuda e explicação, segundo informar. Nós estamos pedindo todo o equipo para fazer registração, não mais tardar com já luna esta AUE, 7 de fevereiro 2022, para assim nós temos vista quanto equipo está participar e por começar o processo para trás queima de huelga. Danke de antemano e nós está queda em espera de registração de FOIS. ¿Ya? Atentamente, Saludo Deportivo, señor Ludwig Valentín, presidente de FFB. ¿Ya? Ok. Eu mendi, todo equipo, aberta el día. ¿Ya? Nós está pedindo todo equipo para fazer registração no mais tardar com a já luna 7 de fevereiro de 2022. Depois, quando nós toma algum tempo para acabar direita facilidade, para chegar o momento para preparar para o campeonato 2022. Bom, sou momento contente, tá? Notícia alentadora. Está preparando para o campeonato 2022. Já, que me nós está pendiente. Passar a fecha que o campeonato arranca sali. Nós espera que o Turcos aguarde já. Também vai mais no estádio de praia. Nós espera que essa aqui não lo aguarde já. Já. Mais no estádio de praia. Mas será pôr luz LED também. Nós espera que essa aqui não aguarde já. Na rincón a pôr luz, mas nós compreender que o poste não está para fora do estádio, mas é bem para dentro. Ja, a um momento na aqui para sobrar tem poste que a tribuna está tapa e claridade de luz que me andi nós espera que tu costa claro para o campeonato arranca sali mas claro que me andi nós fica dependente para ver que te fecha para o campeonato arranca sali de futebol local já que me andi então bisa bom claro depois já toma algum tempo para deixar facilidade não aí chega o momento para preparar para o campeonato 2022, carta da firma para Ludwig Valentín. Ok. Claro, tá. Palavra mês da pouco. Começar a preparar para sobre o campeonato de Rancasali. Proximamente. Já? Tudo barreani bem claro. É bala de gol. Eta de gol. É bala de gol. Para. Vopor. Para. Valera, nosso amigo, que me trove, nosso amigo, hay que hacer una visa. Vopor, en que, den gol. Den gol, bala den gol. Hay vida de la línea. Hay vida de la línea, oyente vontade, hay vida Rose. Wati, Feliciano da Silva, piloto português. Bom dia, boa tarde. Boa tarde, Ibi. E também bom Simão. Igualmente. Sim, ótimo. Tende como tu visa que o campeonato te começar. Sim, é comunicado da visa. Sim, é comunicado da visa. Pero nota visa, sim, ótimo. Quanto é Magbini? 75%. 75%. Te sei lo que último comunicado de Kazakh was a visa. 75%. Ai. Não é? Sim. E toda a equipe que era mesmo só Bini, mas aqui a equipe cerca. Ablif? A Bini, mas a equipe cerca? Misata, ora não registrar, lo wacno, mas eu vou ter que registrar. Agora vou registrar o wacno de mais equipe. Quando está por fecha, tu sabe quanto equipe está Bini para vir hunga e torneio? Não, mas não põe fecha ainda. Ela precisa registrar para não começar a trazer o esquema. Oh, pero não tem fecha que como campeonato te começar. Não, de carta como a cabeça vai não tem fecha. Pero então precisa preparar-se, preparar para campeonato, mas depois com a direita facilidade deportivo, aí chega o momento para campeonato 2022 começar.
Pero bisa tende também boati com bota papia, cuenta Mr. Bebaye, mas tanan di estadio de playa. Esse aí tá correto, passou Está correto. Danta roupa oxidar. Carbon tá salpeter de dia noite, riba e mais não. Então, me se waru ba, para não waru de chá. Na estadio de Rincon também tinha problema. No momento que a luz leta, bisa que não, é posto não que tá para fome, se bem para dentro. E o dak de tribuna caminha ting na Rincon também é luz tá tira riba dak, tá tira riba veld. Mas é posto tá para fome. E tava tem problema também que luz de Rincon também. Sim, tá tem problema que parte de problema, eletricidade. nada. Então, buscar tem coisa que tá preocupar me hopi, tá com muita ponta, não? Com aqui na maneira nós não temos eletricista, que pode ajudar nós. Tá de como semana buscando até na Aruba. Não, que tanto em companhia não sumamente bom de coi corriente. Agora me tá De ponta terra mesmo, de la tierra. De terra mesmo. Mas se busca informação de coisas assim, passou me tá sinto que tinha alguém bobo. Passou que dá me estranho. Me tá compreender que já com os deputados na bisa com na manta mará. Não pode assinar. Manso da mará, pia da mará. Sim, pero la que não se está com não pode permitir esse tipo de coisa que passa. Porque mani la que se anche da em casa. No, è cosa No, porque che la que se anche da em casa, la que se anche da boneiro porque mani. Sì, corretto. Ma come passò? Non mi tabisa, Wati. Corda buono, non mi tabisa. E stanca firma. Mi ti miedo di beibana di mentana nome para non serami. Corda buona bisa, lo qual con nos mes porasi, nos mes tasi. Bom ganha. Com sério, Wati. E na minha sabine na rádio, bisa, com o qual que está tomando lugar não tá bom. Não tá bom, mas não tem saque na firma. Well, pero ya, nós de deporte, vamos a que depende. E così também, você metendo, meu brother, a bisa que o campeonato não tá com sabor aqui. Mas como a gente começa a ter tempo, a pessoa tem ópicos com a roupa bruar. Vaca. Ora para minha fome, vamos ser minha fome completo. Não minha fome mitar. Vamos ver? Se botem fecha para o campeonato começar tentativo, já, bota pôr fecha tentativo de carta, bota chamar reunião general com a equipe, não, já, então bota discutir se para dentro, o fecha tá ok, então é facilidade na deportiva com o estádio de Rincon, estádio de praia, mestre tá up to date, mestre tá claro para campeonato. Se não, se você começar campeonato, anda fine, você começar a Rudy Busson com ATC, já, anterior campeonato de abrir, que mais diz abrir gewoon, já, passou ATC não tem tribuna, Leon Flores tem tribuna chiquito, já passou a hora aqui, tanto estádio de Rincon como estádio de praia, não está claro para campeonato. Lá não está claro ir a Spa. E a meta para pecoos começar. Já passou um dado momento, minha papia hasta que o Renan não está atender que campeonato, não bem me wati não. Pecoos não está claro. Mas pero wati, entendemos que corda bono, a bini 100 para cada equipe é 250 $250 mil dólares. $250 mil, é uma bala, mano. 200 a 2.500. Não, 200 dólares. 200 dólares? 250 cina. 2.500 dólares. You dami. 2.500 dólares. Não, tá 200. 2.500. 2.500 dólares. Não, me tá querendo sim. 2.500 dólares, não dá 250 mil, 2.500 dólares. Correto. Bom, a maneira é essa, não? De quando não acué e direito estádio com ele. Não, se tá para time, tá assim, lá que é para time. Não, cobriu a coisa assim. Não, me não se tá para time, tá lá que é para time. Tá brua a coisa. Já, assunto de estádio, já, mas tem placa para deporte. Já, mas tem, essa sala de corrente, Boneiro usa, 2 milhões e pico menos Boneiro usa. Boneiro usa menos, aqui que isso aqui dá.
Ma però mi se puntra no? Sì, però mi tingana pa bu invita pa puntra. Kiko Quartico sì. Quartico per non sfocava il nostro deporte. Sì, corretto. E ne ho despeso non si gli papia. Non si gli papia, sì. E ne ho vuoti, chi ti vuoi vai? E tu vai. Tu vai si maghi. Si maghi mi tu vai. Ambo, però ja, quara pape correndo, mi spera correndo lo bire bon, e tamme Erika Merciera. Dai. Sono aiutato pi bon, to corda bon, ora bubai, e si chiede un viaggio, chiama papi un tiki, po come ne? E bianche simile primitivo da sera, con Dios che. Bon. Ai bi se rauso. No, con ting sang pa team nan, con 2005 jandal do nan sang. Nan sang, ja, se nossa usa, nossa queda com 2 milhões e pico sem usa, ja, busca moda de aqui comecei assim, bisa tem destinação para deporte, é placa vai para deporte. Ou outra coisa que tem quase que tem prioridade. Mas no momento aqui, essa de praia tem prioridade, essa de encontro tem prioridade, ja, para sobre um dado momento, praticamente de 2 estadios que vou pôr a bala, vou pôr o campeonato, ja. Antobra, assim coisa nem a tiro, man. Porque me diz, que tu vai? A mim te cai de repetição que tu vai, não? Já? Botar um estádio, um container, põe tu caminha, tracker bio, boto bio, hero bio. Na interação de bisa, mas é turista, digo da scrapyard e não tá. Is that a scrapyard? É uma tiração. E tira só e ponta que da scrapyard e dan tag bila tanto porcaria bio assim nem. Din centro de cidade. Um vergüenza. Stadion Rincon. Porque me di, começa a pensar asfaltar onde stadion entra chega bem parqueiro net pintar vaca não pintar bonita. Assim stadion net na Rincon no. Mas lá neca. Até nós tem 2 milhões e pico que nós não usa. Anto da llora com quindi sem. Ai não, sério. Me dá espera que o campeonato começar. Me dá espera me vai bem back. Não só tá minha bisa. E tu renta mira. Com o rotsoi que tem lá no estádio de praia que lo move. Já? Para sobra. Quereme. Se tá para comida para nosso pueblo. Eens. Não tem caminho para o container. Já? Sempre, tá usa parte de parquearplaats, comida para nosso pueblo. Pero é quando a tina não dá comida para um pueblo, romano. Já? Comerciante decidiu pôr sua cona em nanan, não é nem para você quitar, não é. James Crow chama, Luti Valentin chama, comerciante tinanan, cultura rotsoi nem, não é nem para você quitar. Que significa que comerciante tem o poder. Já? Assunto de cloaca acaba machadia. Tawaran sa wara que oranda começa a cobrar nós cloaca. Machadia projeto de cloaca acaba. Já? Guarda nós tá guarda que anda bem cobra nós. Quando tá riba sistema de cloaca nós tudo tem que pagar. Isso é verdade. Laten we geen pitje en mitje spelen. Nós tá crítico, pero ora que costa bom também nós tá bisa costa bom. Costa bom? Claro, costa bom. É feal de Rudy Busem. Ganhando su casalón. Tá algo positivo. Também tem que elogiar. Ora costa bom. Pero ora costa tá bom, também tem que bisa costa tá bom. Já? E o que tá passando na estação aqui não tá bom. Estação Rincon, começa a pensar, tendo que vão asfaltar onde a estação aqui tem net. Lá que mostra a maneira que tem adelanto da estação aqui. Muralha não tá pompa, tra muralha não novo, com a net, por aí ne bini, vale a pena. Já? Então, nós, por papia, para nós atender com a sonrisa ao parque. Jossi Bocaut Awe. Nós atrás dia e noite. Direita. Abin ABC aqui na Boneiro. Da Gaba, só que da Gaba. Com net velta. Awe, bom, Gaba nada ne velta. Passou turcosa vai perder. Turcosa vai que meni para trás. Não tem manutenção, não tem nada. Next. Isso é verdade, não? Sunu. Maar over Mars. Força. Entregar retiro na Ajax.
Madrid está sigue fuerte en primer lugar. Real Madrid está sigue fuerte en primer lugar. Solo para Johnny Gillan. Solo para nosso amigo Jonathan De Win. Tudo são da Real Madrid. Isso sei. Madrid. Valencia 0. Real Sociedad 0. Yeah? Barcelona gana 4-12 Atlético de Madrid. Mira que 2 sombras com Barcelona aqui. Por fim de homem, mas é na Niruba. Por fim de homem, tapete coraba cada arriba. Real Betis 0, Villarreal 2. Osasuna 0, Sevilla 0. Elche 3, Alavés 1. Mallorca 2, Cádiz 1. Celta de Vigo 2, Rayo Vallecano. Y el Tigre Falcao 0. Resultado en Eredivisie na Holanda. Ajax 3, Heracles 0. Feyenoord da Sparta 4 para nada, goleada. FC Groningen 2, Go Ahead Eagles 1. RKC Waalwijk 1. Pero Willem 2, 3. FC Utrecht 3, SC Cambuur 2. Fortuna Sittard 2, Heerenveen 0. PEC Zwolle 1, NEC 1. PSV 1. AZ Alkmaar Adal PSV 2-1. Adiós. Y FC Twente 3, Vitesse 0. Para lo cual se trata de Alemania, de Bundesliga, Borussia Dortmund 2, Bayer Leverkusen 5, SPVGG Gruyter 1, Wolfsburg 4, Mainz 2, Hoffenheim 0, Frankfurt 3, Stuttgart 2, Bayern Múnich 3, RB Leipzig 2. ¿Ya? Arminia 1, Borussia 1, FC Unión Berlín 0, Augsburg 2, College 1, Freiburg 0, Hertha Berlin 1, Bochum 1. Nós também passa para a Itália, em Série A na Itália, Luz acende, Corá. Atalanta 1, Cagliari 1, Empoli 0, Bologna 0, Sampdoria 4, Salzburgo 0, Venezia 0, Napoli 2, Udinese 2, Torino 0, Juventus 2, Hellas Verona 0. Ya, a Colômbia, en primera, en división máximo, Deportivo Pasto 0, Atlético Nacional 0. Ya, equipo de La Igualdad 1, Patriota 0, Deportivo Tolima 2, Bucaramanga 1, Millonarios 1, Unión Magdalena 0. Well, sei pela qual se trata. Futebol. Well. Chegando ao quarto parte em seu nível 24.7. Isso sei, a vapor. Em que? Den gol. Den gol. Para quieto. Isso sei. Van wie eko sei bouw. Nu sa van wie awel hi sabuta opzij. Hi sabuta opzij. Halakita opzij. Ai parana opzij. Usham. Aí chega police bacamba. Num papiamento que vai di. Ai. Van wie eko sei bouw. Nu sa van wie awel hi sabuta opzij. Usham. Bounce back, patroni wega. Aceita a nossa Nara. Beisebol. É Cena do Caribe de beisebol que eu lugar aqui na Boneiro. Quem gana aí na Barcelona gana 4-2, não? Sim. E na gana com o Vigarinho, para nada. Ganata em posição aí, sim. Mira que na soda. Não soda. Isso sei. Soda mesmo na soda. Tá coisa que é bom? Well. Bom. Nós trata de ter invitado amanhã com Deus que nós passa a esse Antônio para pegar né nós passa nós chamar no telefone para pegar né pero se quieto assim maneira lá não manda me seguir na live espera vai dormir quieto assim sim lá dormir quieto já nós não saco nada lá a sua atenção me sei não manda com isso coisa assim danho já
Pero en realidad taco cultura respeto, hermano. Ya, 2 minutos que me tengo que para nos deporte por vai mais adiante. Ya, não tem que me ande motivo para que da poner restrição para que o deporte aqui na boina. Não tem. Ya. Assunto de mesmo coisa que me avisa, quando se tá hospital nós tem que contorno bolbe. Aí, romana, lá que nós tá claro as par, romana. Ya. A Colômbia tem um hospital, pero na Medellín só, que tem 4 milhões de bebês, que tu não aqui como se vira mal, mas que o hospital aqui vai aguentar, não? Não pode aguentar. Mas lá que nós tá claro. Ya. Raspa. Deporte, aero livre, por. Se é aqui para estádio, mas é Atanásio Girardot, que tá carga 37 mil almas, llena ainda de com nem caminho por ainda, ya. Então, me está vacunar, tem que estar com a mão capio, vestir, fez começamento de acabamento, ya. Pode ter, tem contágio, sim, mas pode ter, tem contágio, que está surpassar o limite. Tanto trabalho, 37 mil almas de estádio. Sério. Se deixou em Colômbia, tá Barranquilla tem estádio mais grande no momento aqui. Que está carga mais chave de mês. Lata. Dopo che mi sa na boneiro aqui nana, così ai Covid que contorno volve Espanha, Inglaterra, wak na wega nang iba ESPN. Wak quanto vem da de estadio aí. Fala sério, mano. A nos ganha nos mês. Ja. Bom tarde. Sim, mas ainda bisa holandês, mas é wel goed, maar niet gek. De zeite palavra, gewoon bisa kla iraspa. Ja. Não tem sentido para que da põe traba para deporte aqui na Boneiro. Não tem. Ja? Na minha experto arriba parte de salubridade. Pero simplesmente bota mira que não tem. Tem mesmo ainda que tem aqui na Boneiro, tem aí não tá, mas que tá roceia mais com nós. Não tá diferente. Mesmo coisa. Vamos ver. Al contrário, aqui não está klein escala, não está mais chiquito ainda. Aí nós estamos a pedir milhões de biba. Se não por, de conosco um por. Não há tempo para mais. Há tempo, sim. Pecastan comercial que na caminha. Ok. Agora nós vamos com... É cortamento, não? É hack de Edwin Tomasa. Carnaval más sale, calla bello otro bamba, esto un botilla, pa' subir pa' llegar a la punta, otro de sardo, y repente más gente. E para nós vamos back aqui na parte final de nossa edição de deporte para a de 7 de februário, cara. Carniceria Latino, becari na mais duche, mas saboroso de mundo, te cara com a carniceria Latino, mas claro, começa a cada wagner special, não passou para a special, terciman, e na lubida também, bem klein de beest, e beest chiquito, na carniceria Latino. E também nós temos de Bonaire Grill, se come de Mike, vamos a Mike. Sim, Mike. E também de comida net que a minha booster de Betico Cruz tá aí, na caia Betico Cruz, claro, não? De uma hora da noite, me aqui vai comer pão já viernes, vai comer pão já sabra, vai comer pão já domingo, vai já lunes, assim, a ver se me tá comer pão, já libra. Mas também comer comida seca Mike, vai passar e saborear, e comida suculento, e pork chop, e lomito, e ai, na minha boca tá coreava aqui, acaba. E na mão está na Bonaire Grill, mas claro, a sauce está delicioso. Mr. Sweeper,
Começa Mr. Sweeper. Nanta limpia, bo clico labe limpi. Clico tole duscia. Bo passa da Mr. Sweeper. Alla che limpi. E nanta penha tambe, e dreccia tambe. Começa e casalong, perché da neci ora tin weekend di balla, di treinamento e casalong e balla ta core suavecito. Ta kenga penha casalong aqui. Ta Mr. Sweeper. E non olvidar tambe con nanta asi differente oficina limpia che da Bonaire tambe, no? Nanti in sistema tambe, con nanti da personal, passi limpieza. Mr. Sweeper di Jerry France. Punta Blanco Chicken Farm, per una mas tierno, mas duce di mundo, te dan compatare con una Punta Blanco Chicken Farm. Muchis con la mela casa, con web nani wing duci. Pero más claro sí, están de Punta Blanco Chicken Farm. Buscan dentro bon tienda, dentro bon supermercado, aqui na Bonaire. E também Quitter, vamos a patur porti ventani aluminium, na Quitter vamos a certa. Mas aqui botem pensar de troncas, botem em medida clara de porti ventani aluminium, buscando na Quitter, tem grande quantidade de porti ventani aluminium, e não olvidar que tem heavy equipment também na Quitter. Quitter tem quantidade de heavy equipment, tem loader, tem bobcat, tem excavator, tem walls, tudo isso aqui na Quitter. Quitter, pegar com Tung Fang Store. E San Valentino aqui, po passavo sim e neci recuerdo nan. E regalo perfetto. Pa pure legabo cercheri, anto na Tung Fang Store bom certa. Esta neci pelucho nantano, masha bonita mes, anto kodabisa I love you. Masha great mes, anto San Valentino, Valentine's Day. E regalo perfetto na Tung Fang Store. Mas claro que tem outra coisa te oferecer, pero me recomendavo passa, passou falta o pedia. A ver nossa quanto cabo. Nossa falta 7 dias mais para San Valentino batina na porta. Valentine's Day tá na Tung Fang Store na Calle Corona. E também Ackerman Auto Supplies, com a Hyundai, Mitsubishi também forte. Você buscando um bom auto quase meia hora, então me recomendava Ackerman Auto Supplies. Modelo 2022 acabia, Hyundai, Mitsubishi e também forte. Passava que é forte Ranger, novo modelo 2022. Na onda, na Ackerman Auto Supplies. E também Loteria Spabo Real. Mira aqui, pode pensar em comprar número, vai dormir sonhando com número, não larga a oportunidade única que de sonho vai perder. Então, me recomendava, mande chumbo ave na Loteria Spabo Real. Loteria Spabo Real, Roman. Caminha sempre vai para o ganador. Não tem 10 cantores número Ronds Bonaire. Loteria Spavo, Pavo Real. E vamos a um rincão para botar tranquilo. Vamos a um rincão. Bo gasolina, bo gasol, bo bota gas chiquito na Pom Station Rincon. Pom Station Rincon para o vintém tranquilo. Então agora que na cabri se bi Zeta para motor. Mira aqui bo auto da cor Zeta, faço para caber poner Zeta dentro do motor de Pom Station Rincon, mas claro. E nós temos também de New World Supermarket, que é Long Chung Chang Zeng, e chinês em Zeng, antiol para riba, antiol para baudem, stache, três montanha, turta compra, cerca long, passou long também de bom barata, claro, não, comestível, tá long bom acertar. Não olvidar que long também tejas também, macha bonita mesmo, grande quantidade novo de tejas chega cerca long, parça cerca long na caminho de Bay Lagoon. E também Nostreia, vamos começar Nostreia, Vostreia por brilhar, ave, com Nostreia, claro, passou Nostreia, mira aqui, tá Ron poder dar também tem cantor em número, sim, no, Ingrid, Kuru, Tawardabo, por swipe também agora aqui, na oficina de Nostreia, não tá dando o de número, tanto de Corshow como de Bonaire, já? O número de Corshow, ayer, a salida em cabeça, 1421, 4741, Antoba 8342. O número Bonaire chega a sair 2880 de cabeça, 5445, 5188. Para bem pensar que gana, se vai ganhar, vamos a tirar um cori para mim. Todo em broma, nada em sério. Vamos a Nostreia, na verdade, o improvo suerte a trove. E também União Minimarket. Não tem União Turdia, não União Minimarket. Bom, mira, é carisma. É momento que eu vou chegar a União Minimarket. Quando nós tratamos o romano, que reme. Tá perfeito, não? União Minimarket para chiquita, tá? Tudo hora para ainda vai não. De como tá ainda? Porque nós tratamos mais bom mesmo, de uma forma top. Na União Minimarket, me te recomendavo, bo patia, bo mandarim, bo apelsina, bo droi finan, bo comestível,
belang dan de União Minimarca se Patrícia que os casal está com os dois unang. Mas great mês e não tá de uma forma excelente. E a patia tá vado cortar se aqui mas bom mês. Vamos se ver inteiro patia não. Se patia cortar tá todo momento na União Minimarca. É a NASA também. Vamos comprar a NASA não. Amo duche amo. Mas duche que suco amo. Para que tomo União Minimarket. Fábrica de bloco Valentina, bloco para bloco, bloco de bloco. Bloco 4, bloco 6, bloco 8 na fábrica de bloco Valentina vamos estar. Cabecinha papilar, banco betão, mesa betão, balustrada tour na fábrica Valentina Roman. Aqui pode ir fábrica de bloco na Bonaire Pressum, a principal fábrica de bloco Valentina. E também Flamingo parte renta, mas tu mesa para mesa dan chefe desta job estegrel, Flamingo parte rentas mas claro. E não olvidar também que o Flamingo parte renta oferece também gran quantidade de stoel novo que acabia ku of sing man na Flamingo parte rental rentas nan tin tambe pa tambe e boog but me sei caso você boog net para boiche saca portret Flamingo parte rental stay pa bo. E também malas Surinaamse eten. Ja, die lekkere bami, die nasi en die roti. Malas, oh god, zijn vrijdag, zaterdag en zondag. Bij malas moet je zijn lekkere Surinaamse eten. Nou, chi, malas catering hoor. En dan met napa auto parcel pieza para tu auto sparplug platina condenser beren puntias. Dan napa bom acertar. Bo bateria dalbo palo. No, napa. Pa bo bateria, claro no. E non olvidar con napa trasplang hidráulico também. Na napa auto parts. Constant BV, se ka lixo bom acertar. Botin problema com o WC que é o piawa, me recomendava Constant BV. Botin também diferente onkruid. Tá crescendo curar, não tem veneno perfeito para matar tudo onkruid. Tudo isso aqui na Constant BV, se ka lixo com patumbo me acertar. Tremendo produto de mata tudo erva, esse na Constant BV. JC Herrera com o Amsa, o Heineken, o Vitamal, o Malta Amsa, anto com Sul, ya más claro. Tú sabes que de JC Herrera, no olvidar con tanta gente también de Vitamalt, JC Herrera na calle Amsterdam, nam tam, beta 100% con deporte. E também Special Security Services, vou pensar, seguridade de boa casa, de boa família, de boa companhia, ja, de boa propriedade. Na Special Security Services, vamos dizer, é único, me deram ideia, é única companhia que tem truck blindado com uma placa donde seja. Tá banco placa, mas você vai donde seja. Não tá claro que um truck blindado para ir essa aqui de uma forma safe. Não tem chance. Lá cá, Special Security Services, assim, é parte que papo. E Papa Smurf, já, vou não comer ainda, porque como bom pizza, porque come bom lasanha, porque come comida libanês tremendo, porque come também, of meu pizza, dar bom smoothie, então me recomendava Papa Smurf de coração de praia. Passa cerca dan, com o telefone 770 44 14, e assim vou bestar o feito em pão, e vai chegar a uma baia mesora. E cria bom para tudo comida para bestia, cachorro, puxi, cabai, cabrito, carne, vaca, toro. Flamingo 100 euro não. Tudo isso aqui não tem comida para na cria bom na caminho de Bahia Tobacco. Não há tempo para mais. Falta 4 minutos. Para 1 hora. Nós tivemos na caminho com sua trai notícia. Trai contorno tem Ave Feliciano da Silva Piloto e o servidor Water Cristóbal Sandoval Emergenciante. Uma feliz tarde. Cuida curva. Quem não se vê como invitado? Sim, o governo Bailando vai representar a fundação para defender para proteger Bolívia e para nos manter e conservar como sítio de nossa natureza. Não perdi, está interessante. Aí, ó. Madame,
comigo soy a mi si madame. Tu dia, vai, comigo goza mi si madame. Cristiana mata molos, ya mi comigo wapa mi si madame. Sabes quando tu dia, vai, daqui tem jeito pra si madame. Olha, brasa insuportável, bobabi, mampa mi anima. Mujana boso yang adam. Mujana boso zwai budam. Mujana boso kotiadam. Mujana boso wapadam. Esa kitondama. Esa kitondama shom. Nanga kumindama. Vai dilante volve para atrás. Esa kitondama. Quase nunca por olvidar. Joven, votamos que forma parte da competência de arte de palavra. A inscrição abre dia 10 de janeiro e será dia 11 de fevereiro agora. E aí aqui, arte de palavra tem uma secção nova para abo de grupo 8. Sube na página de Facebook Arte de Palavra Boneiro e download o formulário, ou busca o formulário na escola, ou na escola, ou Fundação Magazine Direto. E e-mail na artedepalavraboneiro@hotmail.com ou entregue na escola. Bang junto do na honor na demsek. Award Gartish é número 1 na Bonaire de mosaico e muebles de banho, tem mosaico na diferentes sizes e color em stock. Para abo que contratista, tem diferente herramientas e machine moderno para corta mosaico de marca europeu. Cruz nang na turmidi. Para trabalho bom acabar, mestre usa herramientas de qualidade. Gartish tem diferente color para ir na nachi e pego europeano na preço especial de stock. E maneira nos avisa sempre, invertir consciente. Compra produto de qualidade na Gartish Tegenwerk. Your tile and bathroom specialist. Bang, bang, man. Bang, nós junto. Bang, bang, man. Ribadeira em dia 1 e 12 de março de 2022, no toma lugar de 12 edição de Bondut, evento mais grande de voluntário na Bonaire. Bondut Team te invita voluntário para inscrever para participar em um job durante o dia de Bondut. Por acessar aqui para bondut.com ou por chamar na 785-4307. Vinha com um amigo, colega ou família e assim bom passa bom. A sobra tá junto, não está assim. Não está on. Abo também. E poi di sushi chi se li buon come domina. E da se su partiva sushi lentil. Amo asivo, solo per sushi como team. 90 oppure dentro sushi. E boniteza di Bonaire, da sua limpieza. Cuida medio ambiente e também natureza. Onde importa se bota grande ou chiqui. Eu sim reusei, também reciclar. Agora ori, assim vamos. Tira sushi, dengo e sushi. Junto nós tem Bonaire limpeza. MCB, a campanha é Cas de Bom Coração. Nós temos ajudado para realizar o sonho para São Valentino e também serviço para ajudar a aplicar para ECAS de Bom Coração. De 7 de fevereiro para 18 de fevereiro na Playa Branch of Hato Customer Service Center. Llama of WhatsApp nos na 715-5520 para posita. Feliz dia de São Valentino de parte de MCB. Esse man aqui descuento de batur muebles de banho. Gartish Tegenwerk. Your tile and bathroom specialist. Medita mi día, hasta medianoche tu camina, mi radio está. Voz de Bonaire, pa allá al lado, a conquistar mi corazón. No está por nada con poner mi día, a sostener el radio fiel. Voz de Bonaire, pa grande y chiquito, el radio aquí siempre está. A mi tacinha, a botacinha e junto
no sta canabai dilanti, non olvida quello che vocina. Nunca, nunca, otra poquita, non olvida quello che vocina. Nunca, nunca, otra poquita, a mi tasinha, a botasinha, e junto, no sta canabai dilanti. Oyente, boa tarde. Bom menino, em outra edição de Traz Notícia para hoje, a luna 7 de fevereiro. Em nosso programa, nós temos tema bastante interessante e atual, que nós vamos tratar, que é hecho porque saiu em Coran semana passada, se me equivocar, e outra plataforma que vai desenvolver, ou pelo menos, governo, que é dono de Bolívia, afirma uma declaração de intenção verklaring, que vai desenvolver Bolívia. Seita parte de dono de Bolívia. E o nome. De outra banda, basta tempo acaba a ter conhecimento que tem grupo de Bonaire que a lanta para e hasta da encanamento de fundação que brinca para conservar Bolívia de maneira de seu estado natural, nós também entendemos. Então, é dois poderes que para agora aqui contra de outro. São que desenvolver e são que também sabem poder desenvolver assim, mas podemos ter em conta com nossa lei, podemos proteger a natureza, a diversidade de vida que tem não para, etc, etc, etc. Tem grupo mais que me interessa também, estão que usa plantagem Bolívia para anos para criar bestia. Se Bolívia wordt vender, uma consequência dan se mata tudo dan bestia. Pero a nós também papia, o presidente da fundação Safe Bolívia Plantage, dus salva a plantagem de Bolívia, senhora Wilma Wijnand. Wilma Nederland, sorry. Je bent niet familie van Bert, hè? Nee, geen familie van Bert. Oké. Wilma Nederland, que é presidente da fundação. A senhora que tem 4 anos vivendo na Bonaire, ela vem visitando Bonaire 30 anos largo. Ela visita Bonaire, que me conhece Bonaire por disposição de visita. Nós temos conversar com ele. Nós temos bem conversação no holandês, mas não domina o papiamento assim bom ainda. E, además, o tema está muito difícil, está muito complicado por expressar sobre esse papiamento. Uma palavra com ele, é parte de núcleo que é do nome, mas ora me traduzir para a boa escuta por compreender. Wilma, bom bem, welkom bij ons hier. En ik vind het zeer gewaardeerd dat je dus aangenomen hebt om bij mij te gast te zijn vandaag. Masje, dankie. Ik kom graag om te praten over Bolivia. Het is zo'n belangrijk onderwerp en wordt zodanig ondergeschoven. Dat hoe meer publiciteit we eraan kunnen geven, hoe beter. En vooral als we de mensen kunnen bereiken van Bonaire zelf. Tuurlijk. Ik wil dus daar meteen op inhaken. Ik hoop dat het jou lukt zelf Papiamento beter te gaan praten en te begrijpen. Maar ook als het niet lukt, als je dus lokale mensen zo ver kan krijgen. Want uiteindelijk, dit radioprogramma, die reikt tot in China. Ja. Van Bonaireanen. En inderdaad, wat je heel goed zegt, het zou dus goed zijn dat de Bonaireanen bewust worden van wat de rijkdom ze hebben als in natuur. Wat voor toegevoegde waarde het heeft voor hun leven nu, maar ook voor het leven in de toekomst. En hoe kwetsbaar dit kan zijn als klein eiland. En hoe gevaarlijk is als je de ontwikkeling zijn gang laat gaan zonder dat je iets aan doet. Ja. Dat is de message. Klopt. De bericht dat we willen doorgeven. Okay. Nog even terugkomen op het papiamento. Ja. Ik vraag aan heel veel mensen, papiamento, pami. Ja. En dan zeggen mensen, laten we maar Nederlands praten, is voor jou ook makkelijker. Dat is waar. Ja. Dat remt het ook af. Maar dat is ook het cultuur hier. Ja, klopt. We zijn geleerd om beleefd te zijn. Hoe zijn we beleefd? Door de taal te spreken van de vreemdeling. Ja, klopt. Dus lezen doe ik veel, maar praten, daar komt het dan niet zo van. Dat snap ik. Ja. Maar we kunnen het heel pokken doen. Als we nog meer programma's nodig hebben, dan gaan we het heel rustig doen. Jouw achtergrond, wie ben je? Nou, mijn naam is Wilma Nijland, dat was al gezegd. Ik ben
oud-notaris, natuuractivist, al mijn hele leven. En ik woon nu, maar dat heb je ook al gezegd, 4 jaar op Bonaire. En we komen hier al meer dan 30 jaar. En dan zie je het veranderen en dan zie je hoe de natuur ondergeschikt raakt, steeds meer ondergeschikt raakt aan het economisch gewin van sommige mensen. Want niet iedereen op Bonaire heeft daar profijt van. En als de natuur verdwijnt, dan heeft iedereen op Bonaire daar schade van. En niet alleen op Bonaire, maar zelfs in de Caribbean. Want met de klimaatverandering moeten we de natuur koesteren. De natuur kan ons helpen om te mitigeren, om ons klimaat leefbaar te houden. Zodat dat voor toekomstige generaties... Prima. Ja. Om dus de mensen hier goed duidelijk te maken. Je zegt, je komt al 30 jaar. Ja, en meer. je ziet Bonaire veranderen. De vraag is, vanuit jouw hart en jouw ziel, ten goede veranderen? Of zie je een tendens dat men zo'n onbeheerst Bonaire laat veranderen? Dat laatste. Men laat onbeheerst Bonaire veranderen. Kijk naar de bouwerijen. Kijk naar alle bouwerijen die niet afgemaakt worden. Kijk naar het kaalschuiven. Wat dan schoonmaken wordt genoemd. Maar met een bulldozer schuift men in een uur hectaren vrij. En het blijft dan zo liggen. Er gebeurt dan verder ook niets mee. Wat men nu zegt met een nieuwe bestemming, een bestemmingsplanwijziging. Oude vergunningen. Er zijn zelfs vergunningen uit 1980 die nu nog gebruikt kunnen worden. Terwijl men oude vergunningen gewoon kan herroepen. Als men schoon schip wil maken en zeggen we willen een nieuw beleidsplan en we willen meer gericht op natuur en op affordable housing, wat men dan zegt, dan moet men ook de oude vergunningen herroepen. Want die poppen op als paddenstoelen. En dat zijn hele oude rechten. En dan kan je wel zeggen, we hebben nu een stukje natuur gemaakt. Of dit is specifiek voor Bonaireanen, voor huizen voor Bonaireanen. Maar dan kan dan ineens een resort komen, want dat is nog een vergunning uit 1980. En de overheid zegt, wij roepen ze niet in. Terwijl dat kan. Als je een jaar een vergunning niet hebt gebruikt, dan zegt de wet dat de overheid het recht heeft om de vergunning weer in te trekken. Ja. Nou, dat betekent dat de overheid met 2 tongen spreekt. Absoluut. Ik ga geen partijpolitiek doen, maar gewoon we praten over de overheid. Dus de overheid spreekt dan met 2 tongen. Ik wil aan de ene kant een ontwikkeling, een groei met behoud van natuur en cultuur. Aan de andere kant zijn er oude wetgeving of oude vergunningen die juist het tegenovergestelde, als het uitgevoerd wordt, tegenovergestelde bereikt. Ja, maar dat is ook zo. Daar ben ik ook van overtuigd. Als je alle teksten ziet die de overheid publiceert, de interviews die ze geven, wie je ook neemt vanuit de overheid, het is allemaal foldertekst. Ze hebben mooie verhalen, maar de praktijk is heel anders. De praktijk is eigenlijk het tegenovergestelde. Niet dat heb ik meteen begrepen uit jouw verhaaltje. Maar als oud-notaris wordt ook soms aangevoerd, dus de vraag is als oud-notaris, maar het is niet dat jij het zegt, wordt soms aangevoerd, ja, maar dit gaat ons geld kosten als we dit gaan omslaan. Als we die oude vergunning van 1980 herroepen, dan gaat die meneer of die mevrouw of de company, die brengt ons voor het gerecht en dat kost ons bakken geld. Dus we gedogen, dat is een nieuw woord dat ze gebruiken. We gaan gedogen. Dat is hetzelfde woord wat je nu van de overheid ook ziet. Dat ze zeggen niet alleen gedogen, maar we bekijken iedere zaak op zijn merites. Dat is ook een nieuw woord. Ja. En dat is eigenlijk gewoon zeggen, we gaan willekeur toepassen. Precies. Want bij jou wel en bij jou niet. niet. Ja, precies. Maar dat is gewoon onbehoorlijk bestuur. Zwaar onbehoorlijk bestuur. Dus dat durf ik wel te zeggen. Je hoeft mijn woorden niet over te nemen. je kan hooguit zeggen, ik neem ze over. Ja, nou, ik kan wel zeggen, ik ben het ermee eens. Ja, precies. Want als je kijkt naar... je hebt voorbeelden te over. In Ramsar, daar wordt nu weer... is een bouwaanvraag gedaan voor een bouwvergunning. Dat is bij LAK, hè? Ja, bij LAK.
En het is gewoon midden in het Ramsar-gebied. En daar willen ze een bouwvergunning voor geven. Er is ook nog een oud-vergunning, is daar gaande. Op een perceel wat half in de Ramsar ligt en half niet. Het is een oude vergunning die meer dan een jaar niet is gebruikt. Dus die zou je kunnen intrekken als je zo hoog de bescherming van natuur in het vaandel hebt, zoals je zegt. Ja. Zoals de overheid zegt. Maar dat gebeurt niet. En laat het gewoon allemaal gebeuren. Als je kijkt achter Foodies, daar is een project. Daar kunnen nog, geloof ik, iets van meer dan 30 appartementen bij gebouwd worden. Dat is ook in Ramsar. Wat is Foodies? Foodies, dat ligt ook aan de Lac Sorbonne of Kaya Sorbonne. Ja. Dat weet ik al. Ja. Aan de andere kant, Sorbonne volgens mij. Ja, dat is aan het einde van de Kaya van Eps. Ja. En Dus aan de kant van Sorbonne. Ja. Aan het einde? Ja. Dat is nu wat ze dus nu... Wat mijn collega die net wegging, die zei... Er wordt kavels verkocht. Is dat het? Het zou best kunnen dat daar ook al kavels verkocht worden. Maar het laatste wat... Ik weet wel dat daar al verkaveld is. Maar ik dacht dat het project nog niet op de markt was. Maar misschien is dat zo. Want het laatste wat ik weet is... Naast de Donkey Sanctuary... Oké, ja, dat zei je. De suikerpalm. Ja. Dat is 10 hectare natuur. 10 hectare natuur. Was open landschap in het bestemmingsplan. En dat is in november is dat omgekat naar woningen 1. Dus woningbouw. Door de overheid. Door de overheid. Met goedkeuring van Eilandstraat en iedereen? Ja. Dus de Eilandstraat is ook meegekomen? Ja, helaas. In hoeverre ze ervan op de hoogte zijn. Maar in ieder geval de bestemming is gewijzigd. 10 hectare. 10 hectare open landschap wat dan ineens weer residentie wordt. Hè? Dus woningbouw. Er kunnen 100 woningen gebouwd worden. Er wordt dan bij de aanvraag gezegd... ja, wij doen dat ook voor de middenklasse van Bonaire. Maar als je dan kijkt naar de prijzen van de kavels... die beginnen bij zo'n €150.000. En dan moet je nog of dollar. En dan moet je nog een huis erop bouwen. Moet je nog een notaris betalen? Uitmeten door het kadaster? Ja. En aansluitingskosten van web en... Ja, maar als je dan het positief bekijkt... dan zeg je... er ligt in ieder geval een infrastructuur. Mm-hmm. Want de Kaya van Eps, die loopt er langs. Ja. Dus je hoeft niet extra infrastructuur aan te leggen. Oké. Maar je vernietigt wel weer 10 hectare natuur. Oké. Laten we even teruggaan... dat de mensen goed kunnen inbeelden waar we het over hebben. En dan denk ik dat we een stukje geschiedenis moeten doen. Mm-hmm. Bonaire was ooit een plantage... dus als kolonie was hij een plantage van Nederland. Ja. En op een gegeven moment ging het slecht, economisch met de plantage, voor de West-Indische Compagnie. Nou, het was al leeggeroofd. Sorry. Ik dacht dat het gewoon bedrijfseconomisch fout ging, maar je hebt een mooi woord gezegd. Het is leeggeroofd. Oké, prima. Dat is een goeie. Dus men besluit op de veiling, Bonaire op de veiling. Ja. En dan gaan ze lappen grond op de veiling zetten. En dat kunnen we uit ons hoofd nog niet weten. Dat is Washington Slagbaai. Ja, 5 plantages. Washington Slagbaai is Bolivia, is Colombia, is Klein Bonaire en is de Zoutpannen. Die worden dus nu door de overheid verkocht aan privé-instellingen. Iemand, en daar ben jij als notaris goed op de hoogte, vindt dat een uitstekende investering. Ja. Om een doodstuk grond op te kopen en rustig af te wachten totdat die in waarde stijgt. Mm-hmm. Want die zal ik zeker doen. Geld op de bank, die gaat minder waarde krijgen. Maar geld in een vastgoed, die zal altijd stijgen. Tenzij de economie... Ja, en zelfs nu heb je negatieve rente die je moet betalen. Precies. Dus die investering in het vastgoed is een uitstekende business. Nu, kennelijk, Bonaire in ontwikkeling, zit onder Nederland, krijgt een goede imago. Nederland is een rijk land, dus er is te halen. Zo denkt men, de quick wins. Nou, dan ga ik lekker mijn stukje grond ontwikkelen. Dat is mijn vraag aan jou. Zit binnen de wetgeving al toen bij de verkoop van deze 5 kavels... waren er voorwaarden aan verbonden? Wat zover ik weet, was er maar 1 voorwaarde bij Washington. Dat was dus meneer Van der Rey die zei... Washington verkoop ik aan jullie, of geef ik eigenlijk aan jullie... onder 2 voorwaarden. Moet het behouden en mijn kleinzoon mag de geiten houden. Krijgt een stukje om de geiten om te zelf voorzien. Bij jou weten, of bij jullie weten, zijn bij de andere
Ja, als je teruggaat naar die 5 plantages die verkocht zijn... dat was in die tijd, werden daar geen regels voor gesteld. Als je nu kijkt even specifiek naar de situatie zoals we nu kennen... Bolivia die verkocht is... want dat is dan een goed voorbeeld. Daar gaan we dus... Bolivia is een goed voorbeeld. Daar staat in het bestemmingsplan... het is open landschap, dus wildernis. Je mag daar niets doen. Dat staat in het bestemmingsplan. Er komt een Nederlandse investeerder... die denkt, nou, dat is mooi. Een mooi stuk grond, daar kan ik wel wat mee verdienen. En die koopt voor 12 miljoen... de aandelen van Bonaire Properties. Hij koopt de aandelen, want dan hoeft hij ook geen overdrachtsbelasting te betalen. Scheelt ook alweer 6 ton. Ja. 6 ton wat naar de overheid van Bonaire zou gaan. Ja. Hij koopt de aandelen en hij denkt... jongen, ik weet dat ik er niks mee kan... maar ik kan wel wat regelen op Bonaire. Daar valt altijd wel wat te regelen. Dus hij investeert 12 miljoen... en hij denkt, ik kan daar makkelijk veel meer van maken... Nog even een zijpad. Hij heeft een aanbod gehad om het te verkopen voor 24 miljoen... aan een natuurorganisatie die het zo wilde laten zoals het was. Oké. Zegt hij, dat doe ik niet, want ik kan er veel meer voor maken. Maar wat moet er dan gebeuren? Dan moet de bestemming gewijzigd worden. En daar komt de Bonaireaanse overheid weer in het spel. Die zegt, goed idee, gaan we doen, bestemming wijzigen. En waarom zou de overheid van Bonaire nou de bestemming willen wijzigen van 10% van het eiland, wat wildernis is, waar niet gebouwd mag worden, wat gebruikt wordt door heel veel mensen van Bonaire. Denk alleen maar aan de vissers die daar altijd naartoe gaan en de ontspanning en de cultuur die er is. En de geitenhouders. En de geitenhouders. En de ezels die daar lopen. Precies. Nou, denk daar allemaal maar aan. En dan zegt de overheid van Bonaire, nee, we gaan mee met meneer Breemhaar, de eigenaar, om het te ontwikkelen. Om de bestemming te wijzigen zodanig dat hij daar huizen kan bouwen en nog meer geld kan verdienen. Als je even heel kort zegt, dan zeg je, hij koopt het voor 12 miljoen. Door de bestemming te wijzigen van je mag niks naar woningbouw, wordt het ineens al 3 keer zoveel waard. Of misschien wel 4 keer zoveel waard. Dus geven wij als Bonaireanen met z'n allen een cadeau aan iemand die de totale winst... wat hij daar... zak zeker. Ja. Dat komt heel moeten we het kunnen zeggen. Ja, dat klinkt heel cru, maar zo is het wel. En dus wat is de achterliggende gedachte van de regering van Bonaire? Om dit te doen. Dus de toekomstige generaties van Bonaire te beroven van een heel belangrijke asset. Want de natuur is de enige asset die Bonaire heeft. Daarom komen mensen naar Bonaire, niet om de huizen te bekijken. Nee. Want huizen kunnen ze overal zien. Daar gaat het niet om. Het gaat om wat je vroeger zei, unhurried, unspoiled, unforgettable. En nu zeggen ze, once a visitor, always a friend. Ja. Dus once a visitor, dan maken we onszelf rijk en dan vertrekken we weer. Ja. En dan blijven we natuurlijk wel bijvoorbeeld, voor de goede beeldvorming bij de mensen. Ik was toevallig gedeputeerde in 1999. Ja. En toen hebben we ons ingezet om Klein Bonaire terug te kopen. Ja. En daar zijn ook voorwaarden toe gesteld. Klopt, er is gezegd dat er nooit gebouwd mag worden. Nooit gebouwd wordt. En iedereen die dat zou willen doen, moet 25 miljoen moeten betalen. Ja, ik heb die akte gezien. Ja. Zo iets nog een. Ja. Daarnaast hadden we dus, er was ook een Ramsar-gebied. Daarnaast was er een incident, ik noem het even een incident, dat ook weer voor de goede beeldvorm van de mensen. Dat een gedeputeerde of een bestuurscollege die gaf toestemming om in Ceroboom iets te gaan bouwen. 2017. Toen werd dat door het toedoen van de voormalige directrice van Stinapa, mevrouw Elsemarie Beukenboom, die heeft dus geklaagd bij de gouverneur. Dat besluit werd vernietigd. En meneer die dus ging ontwikkelen, moest alles afbreken. Klopt. Dus werd in ere gesteld. Ja. Toen begon er een soort misverstand ontstaan over Ramsar-gebied wel of niet. Ik ga het heel kort, bondig zeggen. Het wordt niet gezegd dat je niet mag bouwen in Ramsar-gebied. Maar er zijn zulke strenge voorwaarden dat het misschien het bouwen niet waard is. Kan ik dat zo formuleren? Of is het... Nee, want ze zeggen je moet, als je in Ramsar wil bouwen,
dan mag je alleen maar bouwen als het ten behoeve is van het beheer van Ramsar. Dus het gaat niet om bijvoorbeeld die MER-rapporten, milieueffectatie. Nee, want dat MER-rapport is dan voor als je bouwt aan de grens van Ramsar. Het is ook alweer iets... de overheid hier zegt, we praten over een buffergebied. Oké. Maar dat buffergebied, dat komt in het Ramsar-verdrag helemaal niet voor. Dus dat is weer een mooie term om een glijdende schaal te creëren. Oké, dus van de ene kant naar die andere. Ja. Dat je van via die buffer toch in het Ramsar gebeurt. Ja, want eerst was Ramsar-Lak was 700 hectare. Maar sinds vorig jaar, of dat jaar daarvoor, iets heel kort geleden, is het 1550 hectare. Omdat ze een buffergebied... Ja, ze hebben het buffergebied eigenlijk erbij aangemeld als Ramsar. Oké. En dat, wat ze hier dan buffergebied noemen, want Ramsar kent geen buffergebied. En dat is tot 500 meter vanaf de hoogwaterlijn. Dat is allemaal Ramsar. Oké. Even terug naar Bolivia. Ja. Jij zei net, en dat vond ik heel mooi, Bolivia is een van een echt economisch goed van grote waarde. Want mensen komen hier voor de natuur, voor de rust, voor het onbederfelijke en voor diersoorten en levenssoorten die nergens anders misschien al uitgestorven zijn, die hier nog bestaan. Ja, klopt. Dan heb je dus de overheid die dat moet beheren namens ons. En je hebt de ontwikkelaar die ziet daar een goed slaatje uit te slaan. Je hebt zelf de vraag gesteld, waarom zou de overheid dit doen? Heb je zelf een antwoord op gekregen? Of geformuleerd? Kan je indenken wat er leeft bij een overheid om te zeggen van ik moet mijn mensen te eten geven, ik moet woningen hebben. Nou, sorry hoor. Ja, ik heb die redenen heb ik bekeken. We zijn onlangs ook het eiland rondgereden om te kijken naar plekken waar nog gebouwd zou kunnen worden. Want men schermt de hele tijd, er moeten meer woningen gebouwd worden. Nou, als je praat over tot, dat heb ik opgeschreven, tot 2050... groeit de bevolking tot 28.000 mensen. Er wordt iedere keer geschermd, tot 2030 groeit de bevolking tot 27.000. Ja. Dus we hebben, er komen nog 6.000 mensen bij nu, dus we hebben meer huizen nodig. Maar ze praten niet over de resterende. Dus dan denk je vanzelf, die groei zal doorzetten. Maar die groei vlakt af. Ja, die vlakt af, oké. Dus dan komen er tussen 2030 en 2050, dus in die 20 jaar komen er maar 1000 mensen bij. Er wordt geschat circa 3 mensen of 3 personen per woning. We zeggen 300 wonen. Ja. Die is zeg maar 400. Ja, klopt. 400 wonen. Dan als je de plekken bekijkt die in de strategische milieubeoordeling zijn opgenomen. Dat heb ik ook gelezen. Heel ja, dan zijn er plekken voldoende inbreien of aanbreien noemen ze dat dan. Met de minste impact op de natuur. Om goed uit te leggen, dat betekent dat er genoeg plekken zijn in de bestaande wijken of aan de rand van die week. Klopt. Zo, dan heb kan je... ik dat even? Oké, even rustig, dan gaan we vertalen. Bolivia, of Nos Naturaleza, según a senhora, e me queda que não estou de acordo com ele, tá é tesouro que tá Boneiro de valor econômico grande. Isla que não queda virgem de natureza, caminha vida lang, outro caminho já a muri, tá aqui ainda, caminho que nós por recrear de maneira sano, nós queda na Bolívia. Agora, botin inan seita banda, outro banda botin desenvolvedor, que tá compra Bolívia, mas é 2 milhões. Ela não compra cash, para que paga belasting, ela compra accionan, door je ela escapa overdrachtbelasting. Ela é uma oferta de uma organização de natureza para recomprar, descumprir esse que para 24 milhões, dus ela é 100% ganância. Ela nega, passou dentro do seu pensamento, e por ganhar mais, passou e por regra com o governo, para ganhar mais. Que regra com o governo fica? O governo também não permite para tracas, então quizás se tracas e outro desenvolvimento, e 2 milhões, pode vir a 3 milhões, 4 milhões mais caro. Eu lhe pergunto a Bini, mas senhora,
Kiko possa querer que pôr um governo que tá cana com sua boca yin, que nós precisamos defender nossa natureza, defender é o único coisa que está se boneiro grande, para toch cair em trampa, de songo também gana sem, de baila ganos. Você sem também de no saco, de seu saco também, e também se que pueblo, etc. E a senhora bisa la tem conta que sei, não controlar na boneiro dentro da nossa área de boneiro e não chega na conclusão, mirando o crescimento de nossa população, que nós também cresce de 22 mil, nós podemos chegar a 30 mil para o ano 2050, 30.000 para o ano 2050. 28.000. 28.000, ja, sorry. 2050, ja. De 22 para 28 mil, então, calculação de bisa, para cada 1000, vamos ter 400 cas, of 300 cas, para elke 1000 woningen, 1000 nieuwe mensen hebben 300 woningen nodig, ja. 300. Het is suficiente terreno dentro do barrio não existente, Rincón, Antriol, Norsalinha, Terra Corada, Piquebok, etc. E pegar aquele barrio, dus na rand, que nós não estamos a fo, vai dentro da natureza. Então, eu dou um exemplo, quando a caminho de Sorobon, a cambia de destinação do governo, então nós começamos a pontar membros de rata, nós estamos representados, na cambia da caminho de Sorobon, 10 hectares, 10 bender de terra, na cambia de destinação, que estava coisa para guardar a natureza, para trazer casa de Bajir. Nós também seguimos, senhora. Het is duidelijk voor hun waar de problematiek zit. Ja. Je hebt gezegd, Bolivia is van economische waarde voor Bonaire. Ik heb dus jullie website een beetje doorgenomen. Kun je even de mensen uitleggen wat voor diversiteit op dat stukje, hoe groot is die? 3000 hectare. 3000. Wat er allemaal gebeurt als natuur op dat stukje? 3000 hectare, een groot gedeelte is droog tropisch bos. Dat is het belangrijkste en het meest bedreigde bossoort op de wereld op het moment. Het heeft een enorm regenererend vermogen. Dus het kan zijn dat het nu lijkt alsof je uitsterft. Of het uitsterft. Maar als je wat regen hebt, dan komen ze weer op. Dan is het prachtig. Dan de Brazil. Guayacá bijvoorbeeld, de Quibrahacha. Guayacá's van meer dan 700 jaar oud, waarin je de littekens ziet van de pogingen om het uit te roeien, ja. Want toen hadden mensen natuurlijk nog niet zulke gereedschappen als men nu heeft. En dan zie je dus de bijlhakken erin. En dat het niet gelukt is, dus dat heeft hij overleefd. En je ziet de kadoushis. De kadoushis van honderden jaren oud. Kijk eens hoe hoog die zijn. De kadoushis geven leven aan de vogels en de hagedissen en de vleermuizen die op Bonaire leven. De vleermuizen die leven in de grotten. Dus die hebben rust nodig, niet alleen in de grotten, maar ook in de omgeving. Want zonder de omgevingsrust overleven ze het ook niet in de grotten. En dat zijn de enige dieren die de bloemen van de cactussen, van de kadoushis, bestuiven. Een vleermuis is de bestuiver? Ja. Niet de vlinder, niet de bij? Want ze bloeien 's nachts. En de vleermuizen die bestuiven ze dan. Dan komen de vruchten. En van de vruchten leven de vogels weer in de hagedissen in het droogseizoen. En ik moet zeggen, ik vind ze ook lekker. Ja. Hoewel je geen vogel bent. Ja, klopt. Dat is mooi. Ja. Oké. Dus dat is dus wat betreft dus het grote samenhang tussen de dieren en je hebt landslakken. De flora en de fauna. Ja, dat klopt. Landslakken die over hun hele leven niet meer dan een paar vierkante meter beslaan. Maar dat zijn 7 verschillende soorten landslakken. Maar die leven op Bolivia. dan zeg ik tegen jou, maak je niet druk. Ik heb geld. Ik zal zorgen dat dat stuk niet aangetast wordt. Ja, maar dat is dus zo'n onzin. Want als je eenmaal begint, dan krijg je fragmentatie. En fragmentatie is de doodslag eigenlijk voor de natuur. Want je scheidt stukken door. Je gaat er een weg doorleggen. Mensen gaan naar huizen bouwen. Die gaan een hek zetten. Nou, een hek belemmert ook verkeer. Ik hoorde jullie spreken dat in de website van de corridors. Klopt, want het is de enige
corridor tussen Noord en Zuid, waardoor de flora en de fauna over het eiland zich kan verspreiden. Vrijelijk. Oké. En dat ga je dan doorkruisen. En niet alleen dat, maar je gaat ook het koraal. We hebben 15 kilometer kust daar. Het koraal is daar nog pristien, zeggen duikers, omdat er weinig duikers trekt, maar ook omdat het geen schade heeft nog van landontwikkeling. Ja. En je krijgt erosie. Nou, erosie, dat bederft het koraal. Want er komt een laagje stof op het koraal en daardoor sterft het koraal af. Verstikt die, ja. Ja. Dus dat alles wordt in feite in gevaar gebracht door de ontwikkeling. Ja, je hebt ook zoetwatergarnalen die daar leven in de natte grotten. Want je hebt natte grotten en droge grotten. Binnen dat hele stuk? Ja. Soort kleine meertjes. Kijk, een heel stuk kan je niet bebouwen, omdat het te ruw is. En direct aan de kust. Nou, trouwens, direct aan de kust, de 50 meter vanaf de kustlijn is van de overheid. Dus daar kunnen ze helemaal niets doen. Ja. Dus je moet ook altijd daar naartoe kunnen. Maar dus waar gaan ze bouwen? Waarschijnlijk op de klif. En op de klif, daar zit de meeste natuur ook. Dus dat wordt allemaal vernield. Als het voor de goede beeldvorm van de mensen, kunnen we dat vergelijken met Sabadeko? Die ook op de klip heeft gewoond? Klopt. Ja, en als je eenmaal... Nou ja, Sabadeko is een goed voorbeeld. Als je eenmaal begint... Handhaven kennen we hier bijna niet op Bonaire. We hebben daar een grote, ook mooie teksten over, maar het gebeurt niet. Dus als het eenmaal begint, het gaat altijd verder. En die mensen die krijgen meer macht. Absoluut. Omdat je schept ook precedenten. Klopt. Dan ben je als bestuurslam. Ja, maar dat vind ik ook een heel manco van het bestuur hier. Men zegt dan, bijvoorbeeld bij het zand op Chocogo. Ze zegt, nou, dat zand bij Chocogo, dat hoeven we niet weg te halen, want dat wordt op meer plaatsen gebruikt. Dat hebben we gedoogd. Precies. Weer dat gedoogd. Maar in de wet staat dat zand daar niet mag. Nee, dus dan is dat toch onzin? Ja, helemaal wat je is. Het wordt een vrijstaat als je geen enkele regel meer handhaaft. Precies, dan kun je niks meer doen. Nee. Dan kun je verder... Oké. Terugkomend op Bolivia, heb ik dus nu de volgende club die zegt van... nee, club niet. Ik als ontwikkelaar. Ik ga jullie bevrijden. Jullie hebben last van overbegrazing van geiten en ezels. Nou, door dit dicht te gooien met een hek eromheen... kunnen we al die geiten eruit halen, al de ezels naar Maria Meli sturen... Mooi verhaal, maar dan krijg je hetzelfde. Kijk, als de geiten eruit zouden gaan, dan moet je dus een hek, de geiten en de ezels eruit zouden gaan, dan moet je dus een hek om Bolivia gaan zetten. Wat betekent dat? Dat de druk op de natuur, op de rest van het eiland, veel groter wordt. Want al die geiten, die moeten ergens eten. Want we zien ook al, sinds 1953 zijn er zeker al een aantal pogingen geweest om de geiten binnen te houden op het eiland. En dat is nooit gelukt, dus waarom zou dat nu wel lukken? Nou, het is een mentaliteitsverandering. Tenzij wat je gaat doen met de geit. Kijk, als je zegt, ik ga geiten houden voor het bedrijf, kan ik me voorstellen, je mest ze vet, 100 en je slacht ze uit, klaar. Ja, dat zou mooi zijn, maar er is ook bijna geen eten te krijgen op het eiland. Maar ik bedoel, als je het gaat blijven houden zoals traditioneel de mensen geiten houden, in principe voor eigen gebruik. En soms maken ze geiten af voor de buren en voor een communiefeest. Dan hebben ze die natuur nodig om de geiten last te laten en eten te gaan zoeken. Want ze kunnen zelf niet voor het eten zorgen. Nee. Nou, daar is ook natuurlijk een plan voor geweest, het LVV. Ja, met meneer Adriaans. Ja, maar dat is ook nog geen succes gebleken. En als je kijkt naar het voorbeeld van Stinapa en Slagbaai, zijn ze ook de geiten op een aantal stukken eruit aan het halen. Maar dat laten ze dan doen door verschillende groepen. En de groep die de geiten vangt, die mag ze meenemen en mag ermee doen wat hij wil. Klopt. Dus die mag ze slachten, maar die mag ze ook bij zichzelf weer vrijlaten. Ja, precies. Dat kan ook. Nou, dus ik geloof niet. Het is een van de mooie verhalen. Wij gaan de geiten van Bolivia halen. Nou hebben jullie een belangrijke taak. Om wat jij mij vertelt. Dus die naar de overheid gaat. Naar de gemeenschap gaat. Hoe overtuigen jullie dan? Hebben jullie gepoogd om de overheid te overtuigen van... Heren, u slaat de verkeerde weg in. Klopt. Dat hebben we ook gedaan. We proberen met iedereen te praten. Nou, bijvoorbeeld James Kroon, die weigert ieder gesprek.
Want die zegt, mijn ambtenaren die lichten mij voldoende in. Ik hoef dat niet te horen. Meneer Tielman die reageert ook niet terug. Terwijl we een aantal keren hebben gevraagd een gesprek met hem. Meneer Reina, daar hebben we mee gesproken. Maar die zegt alleen, ik denk om de 5 minuten... ik ben de gezaghebber, laat mij uitpraten. Hij weet alles van Bolivia. Hij weet alles van het eiland, want hij is hier tenslotte geboren. Absoluut niet bereid om zijn oren te openen. Mooie verhalen, maar geen... hij staat niet open voor iets anders dan het ontwikkelen van. Met Nina den Heijer hebben we ook gesproken. Daar hebben we het meest plezierige gesprek mee gehad. Maar ook zij... Capituleert. Zij capituleert ook. Ja, kijk maar wat er bij die intentieverklaring staat. Hè. Dan wordt er gesproken, er worden de commentaren van de 3 gedeputeerden aangehaald. Waar ook onder haar staat van ja... Ze hebben haar overtuigd ergens van. Ja, is dat overtuigd of is dat uitonderhandeld? Goed bedoelingen en zo. Ja. Dus overal waar we aankloppen, wordt de deur dichtgegooid. Als we informatie willen, krijgen we het niet. Doen we een WOP-verzoek, dan is het standaard 6 weken. En na 6 weken nog geen antwoord. Geen antwoord, gedeeltelijk antwoord. Als je bezwaar maakt, dan duurt het weer 4 maanden... voordat je daar iets op krijgt. Als je een vraag stelt, dan krijg je geen antwoord. Als je gewoon een vraag stelt per mail. En als ze al reageren, dan krijg je... Ze kunnen reageren, dan krijg je gewoon een reactie. Of je krijgt dus een reactie, maar geen antwoord. Of een antwoord op een vraag die je helemaal niet hebt gesteld. En als je je vraag nog een keer stelt, dan zeggen ze... ja, jullie stellen zoveel vragen, wij hebben wel wat meer te doen dan alleen maar Bolivia. En dan zeg ik, nou, wij stellen niet zoveel vragen. Het is iedere keer dezelfde vraag waar geen antwoord op komt. Handhavingsverzoeken waar niet op wordt gereageerd. Vorig jaar, in 2021, in het begin van heb je nog steeds, jaar... met dat laatste, heb je nog steeds over Bolivia? Handhavingsverzoeken? Ja, kun je er eentje doen? Handhavingsverzoek. Februari 2021 werd er gemined op Bolivia. Dus werden stenen weggehaald. En dat ging een vrachtwagen per kwartier. Hebben we nooit een reactie. De diabaste-rotsen of kalkrotsen? Ja. Dat was voor de zandwinning? Ja, het ging naar de Stone Crusher. Voor de Stone Crusher, ja. Okay. Ja. En daar hebben ze een vergunning bij jou weten? Nee, de overheid zei, ze hebben geen vergunning... maar er is verderop nooit meer op gereageerd. Op het handhavingsverzoek. Nog een handhavingsverzoek, kaalschuiven. Ze waren toen al aan het kaalschuiven op Bolivia aan de Arawakzijde. Met die bulldozer? Ja, met de bulldozer. En ook daar was geen vergunning voor... maar ook daar hebben we een handhavingsverzoek voor gedaan... Geen enkele reactie. Nou, lijkt mij dat jullie 2 wegen hebben kunnen bewandelen. Je hebt dus de centrale regering, dat is Den Haag. Zijn we ook geweest. Want die zegt, heb ik kunnen opzoren, zeggen, ja, maar daar ga ik niet over. Daar gaat de lokale overheid over. Ja, klopt. Ja, maar dat is ook wat de overheid in Nederland zegt. Het is een interne aangelegenheid. Daar kunnen wij ons niet mee bemoeien. Oh. En 35 miljard aan klimaat komt dan niet deze kant op? Nou, dat lijkt mij niet. Ik zei, nou, ze maken zich wel heel druk om het koraal. Ik zei, het koraal aan de oostkust loopt nu ook groot gevaar. Maar ja, ze zeggen nog steeds, we kijken wel mee, maar we mengen ons er niet in. Dus van die kant kun je niks verwachten? Nog niet. Kijk, we blijven natuurlijk wel administratieve rechter, de volgende stap? De LARA-procedures beginnen, dat zal ook natuurlijk jaren duren. Maar goed. Ja, nou, we kijken nu eerst de formele stappen hier op Bonaire lopen we allemaal door. Maar tot en met, ja, waar eindigt het? Het eindigt hier in eerste instantie als je formeel loopt bij de Rijksvertegenwoordiger. Hè? Maar ook daar is weinig... te halen. Ja. Maatschappelijke druk? Dat denk ik dat het enige is. We gaan dus die mensen laten inbellen. We hebben nog een tijd. Oyente Bonalia. Buon tardi, even Saragos. Ik zal het in het Nederlands doen voor de mevrouw.
Ik heb een aanrader voor de mevrouw. En daar blijf ik bij. Een advies. Een advies, juist. Wacht maar tot volgende jaar. Wanneer wij deze grapjassen wegstemmen. En dan pas weer doorgaan. Want nu is het een onbegonnen weg dat u wandelt. Dus even geduld. Volgende jaar stemmen we deze coalitie weg. Oké. Een fijne middag. De mevrouw gaat reageren. Hartelijk dank voor het advies. Ik hoop ook dat we volgend jaar een andere regering krijgen die echt om natuur geeft. Ja. Maar ik ben bang dat deze regering vaart maakt. En dat ze dan te laat zullen zijn. En gaat committeren. Ja, en al de bestemming gaat wijzigen. En als de bestemming eenmaal is gewijzigd, is het hek van de dam. Dan kun je weinig tegen doen. Dan kan je er weinig tegen doen. Oké. Oye, doe dat niet. Não te vontade na universidade da minha. Wel bij. O chane programa, no? Ik ben de senhora da Besaco. Naam is het 50 meters voor de costa. Ja, zit een lei. Sí? Zij een lei. Pero el lei me se costa para ron si boneiro vai na salinha. 100%. Vai wat eko nan kutin trai nan kunan tani 2 meter per costa. 100%. De la man construir. 100%. Lo cual que va para arriba, ora construir para arriba, kitesurfer. Pasó da bon la man para kitesurfer en nana. Oké. Okay. Ja. Wat hij zei horen dat papi die noting handhaving. Kut ons uw gebruik naar het departement, kut ik ons percura para ons leiden worden biba. Door je zei, bo not in controle mas ken kutata si kikuta kon kuta. Sí, wat, de non kogo el relato go Arthur Sili esquivi awe e cose ta klop. Ja. As sobre si bom mira e ko di cloaca kutin. Abu ko na terra din paga cloaca and twee yate nan paraden baie a lo tu na wat awa sushi. Ja. Direct den element kuta dae en medio ambiente ando gobierno que va seguir buta ma bui pana ma placa pa ma sen min para mata nos medio ambiente nana. Jij mordo kaba. Oké. Tranquilo. Wat hij dus opsomt is dat hij goed begrepen heeft dat bijvoorbeeld bij de Oostkust de 50 meter kustlijn naar binnen gehandhaafd wordt. Dat daar niet gebouwd mag worden. Maar dat overal ergens is niet eens 2 meter gehandhaafd. Nee, maar dat is het. Maar dat is gewoon de handhaving weer. Ja, en die 50 meter, die handhaven ze ook niet. Want op de Arawakzijde is die muur hersteld. En die muur is over de grond van de overheid gebouwd. Oh. Dat hebben we ook aangegeven, maar ook daar doen ze niets op uit. Want mensen begrijpen ook niet. Het is goed dat je uitlegt waarom die 50 meter. Het is een heel oude wetgeving. Een heel oude visie van strandjeterij. Ja. Als er een schip, als een schipbreuk lijkt, dan is alles eigenlijk van de staat of van het land waarin de schipbreuk lijkt. Ja. Daar is hij voor. Ja. Maar goed. Dus, maar ja, overal, kijk, aan de westkust verdwijnt overal toch het publieke strand? Westkust, daar hebben we het over? Ja, over Kralendijk. Ja. Bij Chocogo bijvoorbeeld. Ja, precies. De derde optie was maatschappelijke druk. De bevolking. Ja. En die zegt van tot hier en niet verder. Ja, dat is heel belangrijk. Kijk, want nu hebben ze ook de toegang. Belemmeren ze eigenlijk tot Bolivia. Oh ja? Want ze hebben de grote poorten dicht gedaan. Waar, als je op slot, met een hangslot. En aan de Arawakzijde hebben ze grote stenen neergelegd, dat je er niet makkelijk meer in kan rijden. Oye, doe dat niet. Kom erop even op terug. Oye, doe dat niet. Bon tardi. Ben je met meneer Anton? Nou, aquí moet maar bij Bosi beneden. Hallo. Misschien het verkeerde nummer. Ja. De poort bedoel je als je dus... Ja, als je de lagoonkant en je rijdt omhoog, dan hebben ze hadden daar een poort. Ja, daar zit een hangslot op. Oké, maar als je dus nu naar de weg naar Rincon rijdt... De Arawakzijde? Nee, gewoon de weg naar Rincon bij Subi Blanco, bij Tramontaña. Ja, dan kun je wel erin. Daar hebben ze ook aan beide kanten van de poort hebben ze een heuvel gemaakt, rotsen. Dus ook om het te belemmeren. En je kan nog wel door de poort. Ja, want die mensen die daar geiten houden, die moeten door kunnen. Ja, maar dat komt wel omdat wij toen heel veel geprotesteerd hebben tegen. En dan aan de Arawakzijde, wat is het? Daar hebben ze grote stenen neergelegd. Dus als je via de Arawak... Nou, heb ik een vraag. Als je dus van de Arawakzijde naar Playa rijdt,
Aan de linkerkant, ik dacht dat het de meneer was met die mevrouw met een houten poot. Die hebben toch daar een project. Hallo. Is dat binnen Bolivia? Ellen Cross. Ja, die hebben in 1998 het project opgestart. Staat ook op de website. Die hebben dat toen opgestart omdat ze... In 1998 was er ook veel gedoe om Bolivia. In 1998 trouwens had de overheid heeft ook een opdracht gegeven om een natuuronderzoek te laten doen. Dat onderzoek is nog steeds actueel. Okay. Dat heeft degene die er destijds aan meegewerkt heeft ook gezegd. Even wachten, misschien is het celular. Oye, de Bodalia. Buenas noches, Betty. Betty, ik kan een verhaal horen. Maar ik heb het toch in een celular. Een minuut. Okay. Maak je verhaal af. Ja, dus toen dacht Ellen en Jane dat de oplossing was om Bolivia te beschermen, om daar een soort enclave te maken, om zicht te houden op wat daar gebeurt, met een optie om de rest te mogen aankopen. Want er was toen sprake van een vliegveld of allerlei dingen, golfbanen en toestand. Met de kennis die ik nu heb, zou ik zeggen, nooit doen, want het heeft dus geen effect gehad. Maar dat lag er al met hele strenge regels, wat je wel en wat je niet mag op die percelen. Okay. Strenger dan nu in het bestemmingsplan staat. En toen was er nog geen bestemmingsplan op Bonaire. Dus wat dat betreft, de opzet was goed, de basisidee was goed, maar je gaat wel in de natuur. En dat is niet goed. Dus zou ik nu zeggen. Precies, dat is dat. Ja, maar dat was toen, dacht men dat dat de optie was, de oplossing. Oké. Betty Papiavo. Mevrouw, ik wilde u bedanken dat u hart heeft voor onze Bonaire. En u ook heel veel van de natuur houdt. En daarom begrijp ik niet dat Nina den Heijer, James Kroon, Edison Reina en Henny Sontil, want ze zijn Bonaireanen, hè? Ja, maar ze houden niet van de natuur. Dus ik wilde u ook vragen, kunt u niks bij de Raad van State laten doen? Om dit tegen te houden of laten we zeggen de Tweede Kamer aan te spreken? En dan wil ik overgaan naar Papiamento. Oké. Nochi. Hou die vraag. Mi señora aquí, no? Mi quer que estima Bonaire más que Nina, James, esa kiko a naturaleza. Esa kika naturaleza. Pero un costambe, esa señora bisao y na comienza a será. Antonina, Edison, James, con no que papi con aquí. Saco el lugar que está un lugar privado. Nante sereva nena se ku sabadeco. Passou wak no, ora budu na vergunning, sem pensar. Of buta querer kuta inversionista. Camina, eta baya assim, Bonaire, atrobe ku 10% de apartheid, anterior não está robe beisa. Passou me buta papia ku ne de tracas pa pueblo. Então, é mesmo um povo vulnerável, onde está no podrente ideia. Yeah. Não se pensa mais largo, não se necessita. Não se tem custo mais, não. Bem olhando, tem Fundação Cas Bonaireano, que está uma fundação privada. Tem que competência também tem. Competência também tem. Com nós, tempo, nós não temos tampouco Fundação Cas Bonaireano mais. Me não está compreendendo que como rende, não. Wanneer o Richard had, dat we dan access hebben. Bernie Elage, dat we dat doen deputado, en dan was er nota mira het typico nanke op Sinta analisana. Analisana, bon analisa. No comete, mensen error dan como so comete den pasado, dan was het comete kinana. Pregunto enviamos. Fundación Cas Bonaireano, tim bij competir, Reina Breimar, kuta milionario. Oké, duidelijk. Kijk nos Cas Bonaireano of nos ting un apartheid te trobe caminho de cacobra onderstaan arbeid. Duidelijk. Nou, sta bene back de curso de Simang met thema. Dank je Betty, dank je voor zal ik eerst even de laatste voor je, want je hebt de vraag opgeschreven. Zij zegt, nu heb jij net gezegd dat de zaak is afgesloten. We kunnen er niet op. Oké. Maar straks wordt het verkocht en we gaan huizen bouwen voor de middenklasse en voor de lokale bevolking. Ja. Dus dan klopt weer iets niet. Nee. En die mag de bevolking er niet op. De volgende gevaar dat zij ziet is, wordt het een miljonair die gaat
concurreren tegen Fundación Cas Bonaireano. Dus dat betekent einde Fundación Cas Bonaireano. Dat is een gevaar, een bedreiging die zij voelt. Ja, het plan van Bremaar is al vele keren veranderd. Wat je wil horen, dan past hij het weer een beetje aan. Zijn website is nu anders. Hij zegt, ik ben voor de cultuur van Bonaire... maar vervolgens gaat hij de plantage omnoemen naar een landgoed. Dan heet het ineens landgoed Bolivia. Terwijl plantage Bolivia iets is van oudsher cultuur. Hij zegt, ik ga ook sociale woningbouw doen. Kan je niet uit je woorden? Nee, ja, wat moet ik daarop zeggen? Ja. Maar dat kan zijn dat ik noem het de strooplikkerij. Dat ze zeggen van ja, dan zegt de lokale bevolking, de maatschappij zegt ja, jullie staan zo'n goede man met zo'n goed hart. Ja, maar dat is het ook. Hij verkoopt dus, dat is marketing. Hij verandert meer van idee dan een chameleon van kleur. Oké. Hij verzint allerlei dingen erbij wat je wil horen. Hij heeft het over landbouw op Bolivia. Ja, dat zei je ook, ja. Terwijl de meest vruchtbare grond is bij LVV in de buurt. Of, waar ze nu aan het bouwen zijn, naast de Midget Golf bij Terra Corra. Oké, ja. Ja, daar zit ook vruchtbare grond. Dus er is geen vruchtbare grond op Bolivia. Dus waar wil je daar nu landbouw gaan doen? Hoe ga je dat doen met water? Bedenk eens even wat dat allemaal moet gaan kosten. Denk je nu echt dat die Bremaar, die hier alleen maar is gekomen, heeft gekocht, gaat uitwinnen en met het geld weer vertrekt? Dat hij iets goeds voor heeft met Bonaire? Is dat misschien het motief dat bepaalde overheidsdienaren niet met jou willen spreken, omdat je te hard bent en niet diplomatisch? Ik weet niet of ik niet diplomatisch ben. Ik denk dat je maar 1 keer de natuur kunt beschermen. En dat moment is nu. En als je dat moment laat passeren, dan is terugdraaien onmogelijk. Terugdraaien onmogelijk. En dan betalen niet alleen deze generaties, betalen ervoor, maar ook toekomstige generaties. Prima. Laatste vraag vanuit de bevolking. En dan kun je die vraag van mevrouw Betty ook antwoorden. Oyente, wat dan hier? Oyente, wat dan hier? Sì, buon tardi, Reini. Netamente, lo qua metà chama da kaya dem per me no para kaya dem, se ora come a comprender con assenta o governo nanta e sono que desarrolla proyecto. E coste mais simples para emener em cada governo, para donar honing, para dizer nós estava dando na casa barata aí não. Não que na vida, tá net a me buscar modiar mas agora, para me para kaya dem, é net lo que a senhora acaba de mencionar agora. Yes. Então, a companhia a basic aí não. Que é isso zen, é da buscar maneira para donar toda a possibilidade. Também são coisas que agora me tem na para com o governo, com a brinca proposição para donar casa pagado para o povo. Da pensamento só arriba é hotel não com nada uma possibilidade para trabalhar, até beach está queda para o povo. Vai lá qual quer para o povo. Sali foi ponto de vista aí governo, sentar no sonho. Lá arriba pensa arriba que o chambon anda fazendo conosco. Até bem o projeto não bonita. Não tem nada com o projeto mesmo, que não vai tem detalhes ainda, pero o sistema de overrule é governo. Assim maneira que com até governo a consciência para já durante o terreno, mas anco Deus que nenhuma casa é pagada para nem a minha abo que senhora aí com os 100%. Banco a minha exportação não tem mais menos. Tu abuso quando o povo não quer bem com é parte aí. Então pode repetir trove casa não pagado na onda, bicho não na duna para o hotel. Então, a pessoa que Bonaire los seguimos a bichão. É nada. Dank. Een bom programma. Niet voldoet het scherp. Hij zegt, net wat jij net gezegd hebt, een soort honing aan de lippen. En zeggen van, we gaan sociale woningen bouwen. Maar dat is gewoon om de mensen te overtuigen. Want niemand zal die huizen kunnen betalen op dit eiland. En hij geeft een vergelijking. Dat hebben we zo gezegd met de hotelbouw. Mooie hotels, heeft hij niks tegen projecten. Maar er is ook beweerd, de beaches blijven van ons. Maar ga maar even na, de beaches zijn niet van het publiek. Nee, klopt. Antwoord met mevrouw Betty op haar vraag. Van of jij de Raad van State, Tweede Kamer kan... Tweede of Eerste Kamer. Ik heb... de mensen van de Eerste Kamer hebben we ook benaderd. Vorig jaar was er een commissie hier voor de parlementaire... IPCO, Interparlementaire Congresrelaties. En die hebben vragen gesteld
aan de overheid hier erover. En toen zei de overheid, wij gaan Bolivia niet ontwikkelen. En toen waren ze gerustgesteld, want ze zeiden... nee, de overheid zei, wij gaan niet ontwikkelen. Ik zei, nee, dat klopt, zij gaan niet ontwikkelen... maar zij faciliteren de mogelijkheid tot ontwikkelen. Dus ze liegen niet. En Schitterend. Ja, de mensen uit Nederland die komen, die willen eigenlijk ook geen gezeur... want die willen hier toch wel redelijk ontspannen rondlopen... Dus die hebben die zeggen, nou, Nederland, we hebben het gevraagd. Ze hebben geantwoord. En ze hebben geantwoord en daarmee is het af. Dus die schrijf ik nu weer aan om te zeggen... kijk eens wat er nu gebeurt, een intentieovereenkomst... waarbij weer wordt gezegd, wij gaan ontwikkelen. En wij faciliteren de ontwikkeling. Dus de bottom line is, en dat is het belangrijkst... de bestemming moet niet wijzigen. Als de bestemming niet wijzigt van Bolivia... kan Breemhaar daar niets... Oké, en wie is de verantwoordelijke om die bestemming niet te wijzigen? Is het de Eilandsraad? Uiteindelijk de Eilandsraad. En stel dat de Eilandsraad ook hierin mank gaat. En dan is de vraag van Betty wel terecht. Heeft de Raad van State dan? Want in Nederland hoor je het vaak. Nou, je kan bij wat je dan moet doen, is je moet de hele procedure in om die bestemming... een bestemmingswijziging tegen te houden. Precies, dat bedoel ik. Ja. Niet dus te verklaren. Zoals... Ja, dat klopt. Dat je dan zegt, en dan moet je aantonen hoe belangrijk het is. Maar die weg is open. Ja, die is open. Maar het is natuurlijk een langere weg. Klopt. Ja, en dan moet je in die tussentijd... Nu is het zaak dat de Eilandsraad zegt van... ho, dit gaat te ver. Klopt. Nou, Wilma... Het was verhelderend. Ik hoop dat we nog een keer... Heel graag, want we hebben nog lang niet alles besproken. Dat snap ik. Met andere stakeholders ook kunnen praten. Misschien een discussie aan. Maar bedankt voor het eerste komen. Misschien dat we volgende week... Ik bel je op. Ja, heel graag. Nou, ik vond het heel plezierig om hier te zijn. Masha belangrijk. Masha dank. Di nada. Oké. Ja. Shona, mañana soy el señor Alvin Obersi se conoce. Te mañana que Dios quiera. A mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante no lo olvida con lo que bocina nunca, nunca otra poquita no lo olvida con lo que bocina nunca, nunca otra poquita a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante